is derde pas bezig. En zo komen we op een plakje. Nou, misschien zullen we hem op de achterkant al staan daar. Maar midden op die pas zit onder de van de berg, daar zit een plakje en de koers, maar de camperkoers gewoon nog nacht zien. Nou, zo uniek hebben we een nooit staan. Maar daar staan we dus. En de stroom die staat hier. Dus dat zit er zelfs bij. Nou, de kabel die helpt het op een centimeter. Hij is helemaal aanrollen. En als je hier binnen mij natuurlijk heeft de keuring. Dan sta je bij dus een heel groot stuwmeer. En voor de rest is het best wel keel. Ja. Zo die denken we klimmen gewoon door het stek heen. En dan maken we weer een leuke foto. Nou, ik doe de dorpsslag. Even een stukje keuring. Met die tas nek inleiden. Nou, tweede poging. Nou, we zelf wel oprijden.